Nou, wij zijn eerst een moed om te indrinken, want ja, dat is wel nodig zelf. Ja, het is net niks zelf. Ik neem maar, hou hier aan de rechterkant. En je mensen. En nu de vrolijke vriend van Joren. Ik hoop dat het wat donker helpt. Rekrace Heeg is het evenement, zoals het 2014 ben we voor het eerst beginnen. Vrij lichtskalig, meer sletten en wat camouflage netten erover, dat soort zaken. En nu hebben we het grootste opgepakt. We zijn nu op 94 teams. En het team bestaat uit 4 personen, dus dat gaat hartstikke best. Ik ben bijna voor de start. Hoe is het nou? Nou, zenuwachtig hè? Ja? Ja. Waarom? Nou, hoeveel ik met jonter team zien Helly. Dus, Ik ben wel heel serieus. Ja, maar wij binnen stier serieus, dat wordt toch niet weten. 3, 2, Ja! Oh, wat is dat heerlijk. Ja? Ja, het is zo mooi water, hè? Ja? Ja, super. Zit me hier nog wel goed, want Is het nog leuk? ja. Ja, nee, echt weer. Dat is machtig. Ja, het is gewoon prachtig. Van mij je wat heerlijk dingen. En ben binnen gewoon nog kwijt. Ja, het is gewoon weer vet. Ben je gewoon ongeveer te vinden, denk Die leest ergens in de modder in dat wie de eerste sprong en dat wie ik ook leer. Dus, Binnen die laatste. En wel wat langer. Ja, nee, ik wil dan weer trek van. We zijn nog net iets terug. Je begint nou nog een keer. Ja. Nou, dat is zo hartstikke geen Ik vond die warming up, de wie ik wil van het hele verhaal. Ja, ja. Barbara Streisand.